Drie stoppen. Ja, Frank, begin maar hoor. Dames en heren, we gaan beginnen. Mevrouw gaat er even zitten. We beginnen met de kleur. Boeren, burgers en buitenlui, komt dat zien, komt dat zien. U gaat kijken naar de Tik van de Molen uit 1646. In en rond de molen gebeurde vroeger heel veel. Inderdaad, niet alleen het zagen van hout of het malen van meel. Zat de molenaar in de kroeg, dan kreeg zijn vrouw het genot waar ze om vroeg. Ja, de mensen namen het er toen ook al goed van. Wij wensen u veel kijkplezier in deze klucht van Jillis Nozeman. Ik ben een landloper die uit nood moet zwerven, om maar niet de hongersnood te moeten zwerven. Mijn kleding, slechts een web van draden, op een warmte die geen laatste graden. Ach, laat Sint Martinus u inspireren. Deze goed heilig man zal u belonen, gaf u mij iets van die warme kleren. Wat een ellende, een ander om hulp te moeten vragen. Wat een ellende deze armoede te moeten dragen. Kijk nou, die schooier denkt zich hier te installeren. Ja, armoedig gekleed te gaan is een straf van de heren. Ach vrouw, heb toch medelijden met een arme man in nood. Ik ben tevreden met water en wat stukjes brood. Wegwezen jij? Ja, maar ik heb al zoveel kilometers gelopen. U hebt hier toch nog wel ergens slaapplek, mag ik hopen? Nee, zeker niet. Geen plaats. Moet ik dan nog verder tonen? De koude noordenwind gaat dwars door mijn kleren heen. En veel vet heb ik niet. Ik ben haast fel over been. Mijn man is nog niet gearriveerd. Zou ik jou onderdak geven, dan viel dat vast verkeerd. Al is het naar poortsluitingstijd. Ik zeg het zonder spijt, al ben je nog zo mager. Al was je vet, weg jij pissebed. Ja, maar de koude wind die deed me reeds verstijven. Dat is prima. Laat het zo blijven. Ik zit met Volkert, die oude vent. Maar het is Leendert, die de kneepjes kent. Mijn eigen man heb ik al aardig onder de duim. Maar nog niet in de grond. Ik weet zeker dat mijn leven er dan een stuk beter voor stond. Oh, straks. Straks komt mijn minnaar Leendert eraan. Maak je zich geen zorgen. Die laat ik niet staan. Ik ga hier maar liggen. En gebruik mijn reiszak als kussen. Wacht maar af. Ik kan iets doen ondertussen. Ik ben toch tegen. Niet houd me tegen. Nou, Elsje vind ik op de tast. Dat had genieten. Zeker en vast. Ja, liefde is een merkwaardig gegeven. Het is geen noodzaak. Maar ik kan er goed mee leven. Goed, volk Elsje lief. Open je deurtje maar. Goedenavond, Leendert lief. Oh, vol belangen zat ik op je te wachten. Ja, goed te horen. Ik mag in je gedachten. Ja, mensen, mijn eigen vrouw groeit en groeit. Maar bij Els is het behagelijk. Veel minder koud. Kijk eens, meisje, wat ik voor je meebracht. Zo, jij hebt me goed bedacht. Zulke lekkere dingen. Ja, al moest ik er even van omlopen. Jij weet de liefde wel te kopen. Ja, dames. Mist u bij uw man het ware genoegen? Laat Lena dan het akkertje opploegen. Mijn suiker, mijn zijenkool. Aan jou moet ik het goedste wat ik ook vond. O, mijn zoete vrije, wat lijkt het toch een verdriet. Had ik alleen maar jou, ja, dan had ik dat niet. Oh. Ja, het klinkt best goed tussen ons beiden. Het heeft best goede kant, hè, dat vrije. Even door. Fleur, loop even door. Ga met de hormonen, je bolle lijf. Mijn zieke vrouwen, die vind je overal. En is er altijd eentje. Daar hoor ik mijn man. Oh help, dat is Volkert, mijn man. Maar, het is een ramp. Wat voor de drommel moeten we dan?
Het is slechts een kleinigheid. Laat mij dat varkentje maar wassen. Ik stuur hem naar bed. Dan kunnen we toch lekker eten en brassen. Er gelden nu even andere wetten. Laat ik eerst die mand uit het zicht zetten. En ik? Waar blijf ik zo lang? Jij kunt wel even worden gemist. Ik weet al wat. Ik krijg snel in die kist. Ja. Want die kist is smerig en vies. Zet vast vol vlooien. Schiet nou op. Kom op. Straks ben je nog een dooie. Bij Sint-Job. Is me dat een strop? Kom ik met al wat lekkers. Krijg de deksel op mijn kop. Zo leid ik dan het koren. Het koren van het kap. En kom ik bij de molen, dan mag ik heel wat af. Hemeloos Satan, wat een benauwde lach. Het is gewis de duivel die op me wacht. Rustig maar, molenaar. Iel is slechts een arme vent door de kou tot hoesten gedwongen. Waarom leg jij daar zo in elkaar gedrongen? Jouw gedrag lijkt mij best verdacht. Nou, luister, Bona. Ik wilde hier alleen maar slapen vannacht. Maar die vrouw van jou, die hield te snel voor bekeken. Ze liepen er niet in. Daarom lig ik hier nu. Onder het schrale deken. Wat zeg je me nou? Mijn Elsje is zo'n gastvrije vrouw. Ze is natuurlijk bang om in opspraak te raken. Liet ze vreemden binnen voor vertier en andere zaken. Elsje, die is zo rijk. Zo'n vrouwtje heb ik nooit gezien. Wat is dat toch dat ik zo'n vrouw verdien? Maar kom hier, het is geen pretje je aan de kou te moeten laven. En blijf hier zo liggen. Dan kunnen we je morgen begraven. Wat doet die man voor zaken? Ik wou dat ik dat wist. Ja, molenaar, laat ik mij... eventjes voorstellen. Mijn naam is Gregorius Voldeboer. Maar in mijn vrije tijd ook alchemist. Alchemist. Ja, alchemist. Nou, kom her. Ik laat mijn Elsje niet graag te lang wachten. Bij alle machten, wat moet dat hier? Wat kom jij hier doen? Jij komt hier niet in. Zo is het maar net. Ho, ho, ho. Mijn wil is wet. Maar wat zal de buurt wel niet zeggen? Ja, hoorde jij dat de priester dan niet uitleggen? Wie de armen negeert, die belandt in de hel. En een slaapplek, die hebben we nog wel. Dit prachtige mee. Men moet er niet naar streven met de duivel onder een dak te leven. Ja, ja. De deugd straalt uit je ogen als bij de beul de barmhartigheid. Zo werd het nu eenmaal, vrouw. Inzicht. Kom met de tijd. Vooruit, twee stoelen voor onze gat. Wat dan? Kom heer, dan praten wij nog wat. Volkert, is het niet eens tijd dat je naar je nest toe gaat? Ja, je moet morgen weer vroeg eruit en het is al knap laat. Zeg, wijf. Wou jij hier de boer regeren? Godskrankenbrood, haal wat te drinken, of ik zal je zweren. Alchemist, zei hij. Zeg, klopt het wat men zegt over alchemie? Dat jullie kennen toveren? Zoiets als zwarte magie. Zwarte magie. Ja. Ja. Zulke kunsten hebben wij als eerste onder de knie. Nou, tover dan is wat? Ja, doe eens iets. In plaats van zwijgen. Wat zal ik doen? Wacht, ik zal zorgen
dat we ook te eten krijgen. Ho, ik wil hier geen gedoe. Nooit voor mijn levensdagen. Houd je snavel of je krijgt gratis slagen. Nou, gaan we nog wat tonen? Laat eens zien wat voor kunsten er in je wonen. Hoort zaak hier rond. O, geesten, schenk ons vergiffenis. Al wat wij vragen is een rijke dis. Mijn geest als nu een rondarum. Geef ons wienen klaren. Allemachtig, dat toveren, dat heb een aard. Nou vrouw, is dat een opblijven niet waard? Gent, ben ik nou nog niet zat? Mooie kunstgrepen zijn dat. Zeg, wat is het voor een domme klucht? Hoe lang moet ik hier nog zitten, in die dompe lucht? Ja. Hij zit echt op. Inzicht heb ik verworven. Ik zag de duivel. Eten achter die kist leggen. Terwijl mijn geest door het universum vloog, kwamen de heerlijkste zaken de onderwereld omhoog. Alle sacramenten nog aan toe. Nu valt het hele plan in duigen. Maar dan moet die kerel ook van al dat lekkers getuigen. Vrouw, wat sta je daar nou nog te nukken? Pak wat je gezegd is bij die kist vandaan. Ik vrees de duivel. Ik durf niet te gaan. Je hebt niks te vrezen. De meester hier weet hoe dicht je bij de duivel kunt wezen. Vind jij niet dat ik goed toverlijk is? Ik ben blij dat jij er bent. Weg met die hocus-pocus kaarten. Vuurspuwers, goochelaars, geef de pijp maar aan Maarten. Dat is kinderspel vergeleken met jouw schrandere geest. Bij jou is toveren pas echt een feest. Nee, jij mag die duivelskost eerst proeven. Goed molenaar, maar volg me later, hè. Als dapper man. Wacht die nog niet? Echt niet? Papa. Ja, ik wacht nog even af, hoor, want wie weet volgt er nog straf. Oeps. Maag van mij komen. Hey maat, ik kom je gezelschap houden. En ik zit hier mooi opgevouwen. Denk ik dat Elsje te worden verwend? Trek ik aan het kortste eind? Of ik de nacht zo overleven? Hey, heb je geen brandewijn voor mijn vriend? Of anders je leven? Dat heb ik dan wel verdiend. Water. Ja. Op je gezondheid, broertje. Dat een deug ook goed mogen smaken. Ik beantwoord je dronk. Zoiets wil ik wel vaker meemaken. Ik denk, de duivel is best wel aardig. Niet schrikaanjagend, maar vriendelijk en waardig. Mensen maken elkaar bevreesd, maar ze weten nergens van. O, gij molenaar. Gij onnozel schaap. Wat weet gij dan? Nou, helemaal niks. Maar ik denk niet dat ik hem zal vrezen. Zo, wacht dan maar even. Dan is die duivel zo herrezen. Ik spreek slechts één woord en het zal blijken. Nou, als die niet te lelijk is, maar dan wil ik wel kijken. Geen nood. Ik laat hem als dorpsgenoot verschijnen. Van hem heb jij niets te duchten. Zeg, voor zo iemand zal jij toch zeker niet vluchten. Als held ben ik geboren. Maar schiet maar op. Ik zal je niet langer storen. Oh nee, nou ben ik mooi de klos. Die zich in deze kist verborgen houdt. Kom hieruit wanneer ik klop en gij mijn woord vertrouwt. Kom
uit de kist en snel, dan vertel ik die molenaar niets over het overspel. Schiet het al op. De slaapluis die bijt me al. Nog even, en het paard komt van stal. O, gij duivel, ik roep u aan. Ik laat u waarlijk als mens opstaan. Kom, kom, kom. Uit die kist vandaan. Mooi, mooi. Laat me hem eens van alle kanten bekijken. Ik heb de duvel nog nooit zo op onze buurman Leen zien lijken. Hey duivel, gij bracht ons reeds uw zegen. De kruiken die hebben we al kunnen legen. Gij duivel, ga terug naar waar gij hoort. Gij hebt uw taak volbracht, zeg ik. Ga voort. Wat de vermaak. De buik is vol en het hart zoekt rust. Molenaar, ook ik word door de slaap gekust. Zeg, vrouw, wil jij deze brave borst even een slaapplek tonen? Zal ik je morgen met een heerlijk ontbijtje belonen. En als de vrouw van huis is, er komt er een voorbij, dan wil ik best al malen, er is nog een plaatje vrij. Mijn schat, kan ik een kus op een waaie brandende hitte tot ik je blus? Zeg mannetje, met jou heb ik nog een appeltje te schillen. Jij deed me van de schrik flink rillen. Nou vrouw, je moet maar zo denken. Een man in hongersnood doet rare dingen voor een stukje brood. Nee mannetje, jij bent gewoon een slimme vent. Zulke spelletjes zijn jou wel bekend. Geloof op mijn woord van eer dat eetlust me hiertoe porde. Zeg, hoe is het? Is de lucht geklaard? Zal ik al verlost worden? Wacht even. Ik kijk even of die volkert al snurkt. Vast wel. Hij heeft al zoveel flessen ontkurkt. De kust is veilig. Gewerkt heeft deze list. Zo, deze lenen mag ook eindelijk uit de kist. Zo'n brave borst. Hoe was het de hele tijd daar binnen? Man, man, man. Je zou het bij je leven niet verzinnen. Het is toch nu nog vloeken? Potverdorie. Maar het zweet gutste met iedere porie. Maar goed, jij hebt het niet slecht gedaan. Dat moet ik je nageven. Volgens mij heb jij dat kusje wel vaker bedreven. Nou, dat valt wel mee. Gelegenheid maakt het dief. Maar het is geen dagelijkse kost. Goed, je hebt het zaak in ieder geval naar tevredenheid opgelost. Kijk hier. Wat geld. Maak dat maar tot goud. Zolang je verder je mond maar houdt. Is goed, vriend. Ik heb spijt u dit allemaal te hebben aangedaan. Oh, goed. Laten we maar lachen, hè. Nu het mij goed is vergaan. Gedaan is het met alle lekkere dingen. Maar onze lusten hoeven we niet langer te bedwingen. Nee, voor de koopman. Zoek jij ergens anders maar een leeg bed. Je hebt ons nu al voor niks voor genoeg voor gek gezet. Zeg, het wordt mij hier wat heet onder de voeten. Volgens mij is er nog iets wat wij moeten. Weiger, uw arme medemens. Nimmer het gevraagde brood. Voor u het weet, geraakt u zelf in nood. Die molenaarsvrouw liet het maar mooi afweten, omdat ze mij geen welkom heette. Nee, ik had haar nooit zo terugbetaald. Had ze mij gewoon gasvrij onthaald.
u wel. Dit was een optreden van de Leidse Kluchtenkompie, een toneelstichting die sinds 10 jaar onze oud-Hollandse theatergeschiedenis uit de 15e, 16e en de 17e eeuw vertaalt en opvoert. We hopen dat u het genoten en wie weet tot de volgende keer. Een hele fijne dag allemaal nog. Tot ziens. Wat een menigte is hier weer eens gestart.